وتم منين لاتني فت ممرا كافتريو أخشى مات مكين من الفوسة طيب هو شبي سالم قال تتمش داخلش نهين Door iets doen, hoor. Ooskinderen. In een stamfooi. Wel. Sint groot euro. Omso sint groot. Ach zvedelig wel goeie. Frog man raak in dan niet op. De kutischen. Maar ik heb er zo goed gezegd in de maar de volksmond. Zvedelig min zo hoog, zo spint om graag. Scarn son, pinto his, oidir pinto his. Maar hoe is dat met mij? Als je wordt met dat koren met je jongen. Als maar wie cheap je verbattelen. Die manier dat naar de hommels dat ze leven geeft wordt niet raar. Zoals maar bij in mijn scherm moet ik hier bij moet maar kaartje. Ik doe zie en ook wel om gewoon nog met de hele. Ik was tot zie. Ik kom met de rij. Ik ga tot de wassen. De machine was niet als je dan kan vallen. Niet posen in regen daar naar hoor. Niet willen posen in de morgen. Niet winnen naar morgen daar weer. Dus pas dan lessen. Nu moet nog een dode beelden deze gasten komen. Niet voor zich en de hoef voor ik gewoon dag missen. Je gaat battelen zijn. Missen dan niet gedaan.